Goedenavond en welkom bij de standaardaflevering alweer van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. We praten hier met Marten van der Veen van de FNP. Die moest opstappen als wethouder van de gemeente Achtkarspelen. Marten van der Veen is een mastodont in de Friese politiek. Zo'n 1974 is er actief voor de Friese Nationale Partij. In Achtkarspelen als rietslid en wethouder en tussen twee periodes in provinciale steden. Een dwarpenman in Iernes zien en zo Frieskzinnig had het maar ken. En altijd reed voor een smeuig interview. Lieke Goed kwam onder een 40-jarige politieke carrière van Simmer een toch nog onverwacht eind, doet hij en de FNP na een soort politiek trelid uit het nieuwe college van Sien Achtkarspelen houden waren. Je weet wel dat in de bananenrepubliek in Afrika en Zuid-Amerika en zelfs Turkije, ja, daar worden koepen pleegd. Maar je verwacht je dat net, dat hier in Friesland, hier in uw eigen Achtkarspelen, dat direct waar kan. Dat verwacht je net en toch gebeurt het. Dat wie van mij onbestembaar. Ja, Marten van der Veen, welkom in het Politbureau. Je broeken Gruddewitten, koepen, bananenrepubliek, is net een beetje goed reun al hier? Nee, het wie een koep. En zo hebben we het ervaren. En dat vindt elders op een brood natuurlijk vaker nog plak. Alleen wij zijn het hier natuurlijk net wend. Laten we even zien wat de kijk Bart is. Van Simmer, Bart het al een keer, je woont als FNP en als gemeentebelangen hield oorhevelen van het sociaal domein, dus zorg, onderwijs en zo, naar orenzaken in de gemeente. Gerda Posma woe dat net. Dan denk je van Gerda Posma zal dan het of uitvieren moeten of opstappen. Dat dacht niet al toen ik? Ja, dat wie in vertrouwen. Zij zei voor vandaag, ik wilde het net uitvieren, wil ze er heel toe blijven. Dus het hier best kind, zonder dat het ten koste ging van het beleid, al hier en dal net. Maar zij zei gewoon, nee, ik doe dat net. Nou, en ja, dan normaliter zitten opstappen maken, de orenwethouders en het college, de rest van het college, zeg maar, die zei van, ja, wij vieren het al uit. Doen we de PvdA, die wil nog graag een week bedenktijd. Ja, dat waren er toen, hè? Een week bedenktijd en daarna wie er al een omdraait. Want diezelfde PvdA van Gerda Posma, die zien het een motie van wantrouwen in, zien het volslaan in het college om op te stappen. Ja. Omdat ze zonder Gerda Posma geen meerderheid meer in de rier heen. Juist. Verbaasde je dat? Ja, het verbaast me al. Ik wil zeggen, dus dat je dan komt om de wethouders die het uitvieren willen, zat er hier het wil, dat die dan direct uitmatten. Ja, doe op dat moment we het mij wel duidelijk, jongens, hier werd een speltje spelen. Je hebt ze die weken betinkt niet gunt, uiteindelijk. Ja. Dat die net matten dus. Daar hij eerst van goed vertrouwen werd. Ja, nee, maar dat is ik zo. Achter Nijbesjong, je zit dat hier nooit waar matten natuurlijk, hè. Je vandaag zegt ze matten, nee, was net uitvieren, oké. Dan bloedt er maar in ding opstappen. Ja, je moest dus opstappen als volslaan college toen, want die motie van wantrouwen wat oornam toch de hele rie. Ja. Dan mag je als FNP als eerste weer opnieuw formeren. Genien, maar gemeentebelangen misschien wel, maar je krijgt geen meerderheid. Nee. Het CDA mooi, die pakt Fortendaal ChristenUnie en weer die PvdA en dus ik weer. Gerda Posma's wethouder waarom? Ja, daar is een speltje spelen natuurlijk. Ja, maar jongen, 40 jaar ervaring in de politiek. Ja, maar als het zei is dat het CDA zei, wij hebben geen vertrouwen in de FNP. Ja? ChristenUnie zei, wij hebben geen vertrouwen in het GBA. Ja, vele belangen, hoger kan het uitgaan. Je hebt geen enkele kans meer. Daar is men hier al voor elkaar. Maar is er dan al wat zeer? Ik richting jou, FNP, dat ze net met jou willen? Ik denk dat het echt wat zeer is. Misschien een stuk wel gunst. Ik weet niet wat het is. Maar in elk geval, het weer zo helder als glas, werd ze bij ons sturen. Maar hoe je nou de kei te sleten, Harry? Maar wat heeft het je Marten van der Veen? Ja, wat zo'n zeggen, ja, ik zou het weten. Maar heb je het voor jezelf wel eens nagegaan? Ik had wel eens neiging. Ik denk dat er in die zin wat zeer is dat men nooit zetten kan dat de FNP vanuit 82, vanuit het neer, nou de grootste partij worden is. Ik denk dat dat een stukje wat zeer is. Dat is apart. Dat je zo lang maar wrok zitten blowen. Dat denk ik echt. En wat er bad is natuurlijk in 1999, eind 1999, toen ben ik opgestapt als wethouder. Ja, omdat tijdens de rit, voor het CDA en de Partij van de Arbeid, wonen ze de koers verliezen. En het coalitieakkoord inbreken en dan wonen ze alles centraliseren en Zusterveen moeten pasta. Ja, ik zei, daar ken ik er niet mee gaan. Dan kom ik er niet mee. Maar ze zijn niet door het al. Maar zien de oorspraken niet. Nou, doe er oors niks voor.
Dat ik zei, dan stap ik op. Ja, dat is toen ik bad. Ja. Dus je had er ondervinding mee. Ja. Nou hebben we deze situatie. Gerda Posmis waar we omkomen. Er is in de Rie met FNP en gemeentebelangen nou in oppositie richting die coalitie met PvdA eigenlijk oorlog. Zo mooi het haast wel sissen. Is Ach Kaspelen op dit staat nog wat te besturen? Achter wel te besturen natuurlijk, achter maar bestuurd worden. De begroting als zodanig, die is van Zimmer al klaarmaken. Toch het college werd ik door nog onder deel van uitmaken. Maar er zitten nog andere partijen, hè? Die hoeven dat net uit te vieren. Die met uitvieren voor 1 jaar en dan ben er weer verkiezings. Hè? Dan leidt het land er misschien weer heel los in. Maar wat zit het nou voor de inwoners van Ach Kaspelen? Het is... Uitjongen tot de verkiezings, dat liep het net zo aanlokkelijk. De inwoners van Ach Kaspelen die gaan sprutsen 2 herelien bij de verkiezings. En dan moet je hoe het maar. Ja? En je zegt nou dat er een koep leeg wordt. Ik denk dat daarbij kunnen de koeplegers, de inwoners, net meer richting eigen zien. En die is met een wat er dan naast gebeurt in 2018. Verwiet hij zelf, ik wat? Ja, het eerste is zo wijze kennen van, ja, je hier die wieke bedenktheid, die hier je de PvdA net meer kunnen maken. Dat is een vorm van naïviteit, zo'n je haar Nou, ik stek net zo in, maar je matte toch beziek je met elkaar eruit te komen. Of is dat het lot van een partij die heel lang de grootste partij van een gemeente was? Dat je misschien een beetje drul op die macht. Nee, hier en dan. De FNP is sinds 2014 de grootste partij. En daarvoor weer het CDA. Ja. Maar jij bent de grootste partij. Misschien denk je van nou, dan komt het wel goed. Wat ik vind dat gebeurt. Nee, heel en dan net. Daar lei wie een moosje, wie oornam. Werd 18 van de 21 rietsleden heel duidelijk van zijn van dat moet uitgevoerd worden. Ja, maar wat er achter de schermen gebeurde, dat hij dus net zo. Nee, en diezelfde partijen die gingen dus ik kiezen voor, om die mooie verwantrouwen te doen. Dus daar zet je maar met die voldongen feiten. Hè? Ja. Even, Sjen, Jos is het 2018, dan binnen we verkiezings. Max de Haan, jouw collega wethouder die het voort moest van de gemeentebelangen, die is al wethouder in partij vregen om listloeken te worden. Hoe geldt het voor jou? Ga je bij waarom komen? Het zou samen kennen. Ja, maar is dat ja of nee? Wil je ook graag? Nou, ik sluit dat net uit, maar ik zeg net dat het gebeurt. Je weet net hoe het land er dan heen. Wat wil je zelf? Ja, wat ik zelf wil, is net zo belangrijk. Bij mij telt wat de partij wil. En dat is altijd zo geweest. Ja, maar nota FNP in Ach Kaspelen wil Marten van der Veen. Je hebt geen reden om te nemen dat het nou oors is. Nee, maar wij gaan direct naar de hoorn. Dat komt al je nog, hoe het komt. Op dit moment is het zo van, voor hen wie het zo, als je als wethouder ophoudt, dan kan je brand zitten in de rier, dat inhoud net meer zo. Het is wie ze nog te krijgen met het duale stelsel. Ja. Nou, dat is een gegeven. Dus ja, ik zit nu ook net in de rier, dus ik kan even wat vrijwilligen. Wij staan één op een list, dus je kan samen vregen weer voor in de rier bij wijze van spreken. Intussen is het de dag dat bekend werd dat Ultje Hosper ophoudt als voorzitter van de partij van de FNP. Is dat wat voor jou? Op dit moment zeg ik nee. Maar morgen? Ik dacht, Jerk, dat het wel rond is. Ja. Of net? Ja, maar dat is altijd rond, hè? Want maar Van der Veen Giert werd de partij hem vreegd? Ja, bij Van der Veen. Ik heb me inzetten voor de meerschap. En dat doe ik nog. Dat doe ik nooit nog. Alleen dat wordt mijn orkesten. Maar ik heb nooit nog meesken, dus dat gaat gewoon terug. En er komen genoeg nieuwe dingen bij mij op het paard. En we zorgen wel in 2018 wat er dan gebeurt. 40 jaar in de politiek is het dan ik net als tijd dat je zegt van nou, mijn tijd het West, ik heb een soort dingen die maar de nieuwe generatie? Ja, dat zou heel best kennen. Werd het CDA misschien beter maar terug in de oor kennen? Dat wil ik niet terug ook door naar die kennen. Nee. Ik ben heel zo dwarren. Ja. Let eens even, Sjen, wat uw cartoonist Gerco van Beek hiervan bakte. De cartoon van Gerco van Beek. Marten van der Veen, dikke dank voor je komst naar het politbureau. Bedankt Edwin voor het belang van Friesland. We willen graag dat je hier eerst nog even in de provincie bleven. Dat zit maar in FNP wel goed, denk ik. Ja. Zit er maar net doorheen? Nee. Ontzag je deze aflevering van het politbureau. Tak een week weer graag on dan.